We zijn hier in Kerkrade op de zogenaamde Holtskuil. En hier is in 2002 een complete Romeinse villa opgegraven. Op zich zou je zeggen, nou, niet heel bijzonder, maar dat is het wel. Want het is in tegenstelling tot al die oude opgravingen een compleet opgegraven villa. En het was echt eigenlijk voor het eerst in decennia dat zo'n Romeinse villa werd opgegraven. Daar hebben we ontzettend veel van kunnen leren. En als je hier om je heen kijkt, dan zie je pas echt hoe groot zo'n villa-complex wel niet was. Nu zien we hier om ons heen alleen maar gras. Maar in 2002 lag dit helemaal open. En daardoor zijn ontzettend veel structuren blootgelegd. Waaronder bijvoorbeeld een enorme graanschuur. Als je een grote graanschuur had, kon je eigenlijk laten zien dat je een heel succesvolle boer was. Daarnaast was hier bijvoorbeeld ook een hele grote drinkkuil. Want men had hier naast dus de graanbouw ook gewoon koeien, schapen, varkens, geiten, van alles. En hier zie je het hoofdgebouw van de villa. Prachtige porticus aan de voorkant met hoekvertrekken. En dit gebouwtje, dat is een privé badhuis. Dan kon je dus je vrienden uitnodigen en met elkaar gaan dineren. En dan was het gebruikelijk om eerst met elkaar in het badhuis te zitten en dan te gaan dineren. Dit plaatje kun je ook weer heel erg mooi zien. Dat het niet zozeer gaat om Romeinen. Het gaat over inheemse boeren die na een aantal generaties heel Romeins zijn geworden. Nadat er bijna 50 jaar nauwelijks onderzoek is gedaan naar Romeinse villa's in Nederland, heeft de Villa Holtskuil eigenlijk een hele nieuwe impuls gegeven aan dat villa-onderzoek. En ook het nieuwe onderzoek nu, uitgevoerd door het Rijksmuseum van Oudheden, het Limburgs Museum en het Termuseum, zie je dus dat er een heleboel nieuwe kennis komt toch over dat villa-landschap. Met name hoe het tot stand is gekomen en ook over wie hier nou eigenlijk woonde en werkte 2000 jaar geleden. Dus ja, hopelijk gaan we met dat nieuwe onderzoek verder, want er valt nog veel te ontdekken.